Het is het Wereld Radio Day en wij binnen benijd naar de kennis van uw radiomakkers. Oh, dit wordt wat. Dit Ja. wordt wat. Dus wanneer weer de eerste radio-uitzending ooit? Ik schat 1922. 1901. Joggetje twa. Joggetje. Wie ontwierp de eerste radio? Marconi? Hanzo Itzerda. Ja, dat wie Marconi dan denk ik. Itzerda. In welk jaar werd Omroep Friesland een zelfstandig regionale omroep? 88, denk ik. Helemaal goed. 1920. Ik schat 93. Jou nee. Wie 88. Een van de momenten die me het meest bijbleun is, dat is wel doet al die mensen op het Oude Huis de Tjerkhof staan. Kleer om Joost Klein aan te moedigen. En doet dat al je net terug hier. Dat waren toen live in de uitsturing. Nou, dat is de spanning weer om te snijden.